Jan-Lode Riekerink, ben je eigenlijk tevreden met de competitiestart tot nu toe? Punten wel, spel nog niet. Want het moet voetballend beter, hè? Dat was eigenlijk de conclusie, met name ook na afloop van de wedstrijd tegen Vitesse. Ja, het zijn eigenlijk bijna overlevingswedstrijden geweest. Ik denk dat we voornamelijk het druk zetten. Hè? Dus het druk zetten op de tegenstander. Als we dat iets eerder doen, dan krijg ik denk ik ook wel wat meer ruimte om te voetballen. En nu kwamen we eigenlijk op het moment dat we in balbezit kwamen, stonden we eigenlijk allemaal op eigen helft. En dan is het voor een tegenstander wat makkelijk om zeg maar, de tegenstander onder druk te zetten. En dan is het wat lastiger om te voetballen. Is daar ook met name op getraind de afgelopen week, om dat druk zetten? Maar dat was daarvoor ook getraind. Hè? Dus alleen wij voerden het, vond ik, niet goed uit. Alleen deze week hebben we daar wel weer extra aandacht aan besteed. Hoe schat je Feyenoord eigenlijk in? Wat is jouw verwachting van die ploeg? Nou, ze hebben natuurlijk wel de KNVB-beker gewonnen. Of de Supercup hebben ze gewonnen. En nou goed, daarna hebben ze met Trentin en de Graafschap wel dompers gehad. Maar ik heb het idee dat ze een wedstrijd Excelsior dan... dat is natuurlijk wel een wedstrijd waar dan je weer wat aan het vertrouwen kunt werken. En dat hebben ze gedaan. Vind je het een goede ploeg, Feyenoord? Ja, ik vind het wel een goede ploeg. De basis is eigenlijk ook kampioen geworden. Een groot gedeelte van de ploeg. Ze hebben een aantal jongens die ze natuurlijk door kunnen roleren. Ze hebben individuele kwaliteiten. Dus het is wel weer een ploeg die zeker in de top 5 zal eindigen. En als je nou jouw ploeg daarnaast legt, wat zijn dan de kansen eigenlijk? Nou, vorig jaar nog even een memorie te halen, hebben we verloren, laatste minuut. Ja, kijk, weet je, het zijn aparte wedstrijden. Jongens vinden het geweldig om te spelen. Dus het is voor ons een enorme uitdaging om hier een happening van te maken. En ik denk dat het mentale gedeelte van een ploeg ook doorslaggevend kan zijn in dit soort wedstrijden. Nou, en voor jou als trainer dan? Want je hebt natuurlijk al behoorlijk wat grote wedstrijden al meegemaakt. Als trainer, als assistent, in welke functie dan ook. Vind jij het eigenlijk ook leuk om tegen Feyenoord te spelen? Ja, heel leuk. Nou ja, de affiche Heerenveen Feyenoord, ja, dat smaakt naar meer. Ja. Is er eigenlijk reden om wat te veranderen met de basis 11? Morten Torsby komt terug. Zijn vervanger Congolo heeft het eigenlijk heel erg goed gedaan tegen Vitesse. Maar Torsby scoorde 2 keer tegen PEC Zwolle. Is dat een lastige keuze? Ja, ik zou bijna zeggen gelukkig wel. Dat is een beetje een luxe positie. Want wat je zegt klopt. Morten heeft goed gedaan tegen Zwolle, 2 keer gescoord. En Rodney heeft vorige week tegen Vitesse, zeker vanuit een verdedigende functie, heeft hij het heel goed gedaan. Dat was ook weer zijn eerste hele wedstrijd. Dus ze hebben mij een probleem gegeven. Ja. Stel ik nog een keer dezelfde vraag. Is er een reden om iets te wijzigen? Nou ja, dat zou een reden kunnen zijn. Ik bedoel, ze hebben zich alle twee aangediend als volwaardige eerste elftalspelers. Die ook gelijk inzetbaar kunnen zijn en ook kwaliteit kunnen leveren. Dus ja, goed, daar zullen we een keuze tussen moeten maken. Dan nog even over de rechterkant, verdedigend dan. Want Cheryl Floranus was geblesseerd, is nog altijd geblesseerd. Doke Smit moest ook afhaken vlak voor aanvang van de wedstrijd tegen Vitesse. Toen speelde je met Lucas Woudenberg aan de rechterkant. Hoe lijkt het met de 2 echte rechtsback, tussen aanhalingstekens? Ja, het wordt wel een race tegen de klok. Cheryl heeft vandaag wel meegetraind en Doken niet. En waarschijnlijk zal die morgen aansluiten. Maar weet je, dit soort gevallen gaat het om wat is de reactie. Dus morgen bezien we met Cheryl wel of die gewoon ook volwaardig weer mee kan trainen. Want hij heeft een spierblessure, dus dat is altijd koffiedik kijken. Plus Cheryl is een langere tijd niet aanwezig geweest. En Doken verwacht ik morgen bij de training. Nou ja, dat is in totaliteit een week. En dan zien we wel wie inzetbaar is. Ja, maar als Doken Smit fit is, dan speelt hij. Nou ja, goed, dat zijn de bekende als-vragen. Lucas heeft goed gedaan en we hebben twee spelers voor de rechtsbackpositie. Dat is Doken en Cheryl, die waren geblesseerd. En nou zien we wie er fit is en wie er kan spelen. Ik heb nog 1 vraag en dat gaat over de transferperiode, want daar zitten we natuurlijk nog middenin. Althans, het loopt bijna op zijn eind. Gaat er nog wat veranderen, denk je? Nou ja, goed, in principe niet. Het is wel heel duidelijk dat dit is de ploeg die we hebben. Daar werken we mee. Dus daar ligt mijn voornaamste focus. En wat er nog gaat gebeuren, dat ligt nog ook niet in eerste instantie natuurlijk bij mij. Nee, want Henk Veerman is natuurlijk weggegaan als tweede spits, eigenlijk achter Sam Lammers. Maar jullie hebben nu ook al aangegeven dat Jis Hornkamp of ook Pelle van Amersfoort die rol prima zouden kunnen uitvoeren. Een rol op het tweede plan achter Sam Lammers.
Nou, dat zijn de spelers op dit moment in de selectie die voor die positie in aanmerking komen. En als er niemand meer weggaat, ben jij tevreden? Nou ja, ik vind dan gaan we werken met de groep die er is en dan ben ik tevreden.